Minister-president van Aruba, de heer Mike Eeman. Minister van Infrastructuur, Ruimtelijke Ontwikkeling en Integratie, de heer Benny Sievinger. Minister van Economische Zaken, Communicatie, Energie en Milieu, de heer Mike de Mesa. Statenleden van Aruba, mevrouw Lorna Janse-Valak, de heer Jeffrey Kelly, de heer Ronnie Rasmijn, de heer Norman Roos. Vertegenwoordigers van de overige partijen van de Smart Community Aruba, Utilities, Elmar, Web, CETAR en TNO. Adviseurs van de partijen van de Smart Community, de heer Ian Matthew van het architectenbureau Plan D2, de heer Rijkers van het aannemersbedrijf Albo, de heer Bijen van het aannemersbedrijf Arabaanse Wegenbouw, directeuren, medewerkers van overheidsdiensten en stichtingen, de buurtbewoners van Kibaima, uitgenodigden en belangstellenden, raadsleden en collega's van de FCCA en van de partners. Allen hartelijk welkom om samen met ons vanmiddag bij het begin van de aanvangswerkzaamheden voor de bouw van de Smart Community Aruba aanwezig te zijn. Aruba is gezien haar uitzonderlijke klimatologische omstandigheden met meer dan 5000 uur wind en 25 uur zonneschijn per jaar uitermate geschikt voor de opwekking van alternatieve energie en is ook geschikt als testlocatie voor alternatieve energietechnologie. Het land Aruba en TNO zijn in 2011 een samenwerking aangegaan en hebben een afspraak gemaakt over de aanleg van een woonwijk, die tevens als proeftuin kan dienen om onderzoeks- en testwerkzaamheden uit te voeren. En zo is het idee ontstaan om een Living Lab of een Smart Community op Aruba aan te leggen. Graag een applaus voor het land Aruba en TNO, zijnde de bedenkers van de Smart Community. De FCCA is door minister-president Eeman, minister Sievinger en directeur van TNO, de heer Ebbing, gevraagd om voor de woningen van dit uniek project zorg te dragen. En omdat FCCA de woningbouwstichting is die voor passende en betaalbare woningen zorgt en dat in de toekomst ook wil blijven doen, was het geven van een bevestigend antwoord hierop niet zo moeilijk voor ons. Op 14 februari 2014 hebben het land Aruba, Utilities, Elmar, Web, FCCA, CETAR en TNO een samenwerkingsovereenkomst getekend voor de bouw van een Smart Community. De Smart Community Aruba wordt een experimentele woonwijk van 20 huizen en een bezoekerscentrum, met de focus op duurzaam wonen. De woningen worden in 2 fasen gebouwd. Fase 1, 15 woningen en het bezoekerscentrum, en fase 2, 5 woningen. De woningen zullen worden verhuurd aan bewoners die zich volledig willen inzetten voor een duurzame manier van leven. Partijen kunnen gebruik maken van het bezoekerscentrum, van waaruit de metingen en de testen zullen plaatsvinden. Land Aruba, FCCA, CETAR, Web, Elmar Utilities en TNO zijn ieder verantwoordelijk voor hun werkzaamheden voor het tijdig aanbrengen van de infra voor de Smart Community Aruba. Na een lange voorbereiding is het dan zover. Het land Aruba en FCCA starten vandaag met de uitvoering van de eerste bouwwerkzaamheden. Later in de middag zullen minister-president Eeman en minister Sievinger de eerste bouwwerkzaamheden verrichten. Het land Aruba heeft reeds de gronden aan FCCA overgedragen in erfpacht en het land Aruba zal zorg dragen voor aanleg van wegen en trottoirs, parkeergelegenheden en riolering. De FCCA zal zorg dragen dat de woningen en het bezoekerscentrum worden gebouwd. Voor FCCA is dit een uniek en een innovatief project. De FCCA en TNO gaan ervoor zorg dragen dat voor dit project duurzame, milieuvriendelijke en onderhoudsarme materialen worden toegepast. Tevens zullen het bouwmaterialen dienen te zijn die voor de tropen geschikt zijn en voor de volksgezondheid geen negatieve gevolgen zullen hebben. Voor de besparing van de energiekosten zullen de bouwmaterialen een hoge warmteweerstand moeten bezitten.
Voor onze bewoners met een relatief laag inkomen is het belangrijk dat er bespaard kan worden op de energiekosten. De kennis en de opgedane ervaringen van dit project kunnen door de FCCA en partijen gebruikt worden bij nieuwe toekomstige woningbouwprojecten en bij de renovatieprojecten. De huidige en toekomstige bewoners van onze woningen zullen in de toekomst daarvan kunnen gaan genieten. Voor de FCCA wordt de Smart Community een leerzaam en een interessant project. Het verkavelingsplan, de woningen en het bezoekerscentrum zijn ontworpen door architectenbureau Plan D2. De infrastructuur is voorbereid door DOW. Albo Aruba is de aannemer die de woningen gaat bouwen en het bezoekerscentrum. En Arubaanse Wegenbouw is de aannemer die de infrastructuur gaat aanleggen. De bouwtijd bedraagt 11 maanden. De financiering voor de infrastructuur is van Land Aruba en de financiering voor de woningbouw en het bezoekerscentrum wordt verzorgd door de FCCA. Tot slot willen wij graag onze partners en de aannemers veel wijsheid en veel succes toewensen met hun werkzaamheden. Dank u.